Vanavond gaat het Bach-festival van start. Een week gevuld met muziek, geïnspireerd door Bach. Voor de officiële opening in de Augustijnenkerk volgen internationale studenten al een masterclass orgelspelen in de Grote Kerk. En die is dus alvast gevuld met de klanken van de klassieke grootmeester. Ja, zo'n festival is natuurlijk geweldig. Het is een geweldige mogelijkheid om je te presenteren. In mijn geval ook als organist hier van de Grote Kerk in verschillende concerten. Maar het is ook vooral een gelegenheid om heel veel mensen te binden. Er zijn wat dingen anders dan de vorige editie in 2012. Toen waren er nog Bach straatoptredens van bands. Nou, we hebben het nu op een iets specialere manier. We hebben de Dordtseville Big Band die Bach zal gaan spelen, in zekere zin voor het eerst. En op zijn eigen swingende, jazzy manier onder leiding van een Bach-specialist die dat ook heel erg leuk vindt en goed kan uit Leipzig. Dit jaar krijgen ook reizende mensen een dosis Bach door de Bach to Go. Een beetje gestolen titel natuurlijk, maar dat zijn echt concerten op het station. 'S Morgens vroeg voor de forensen die we graag een stukje Bach mee willen geven voor hun lange dag op het werk. Verder zijn er in de rest van de Drechtsteden marktconcerten. In de Augustijnenkerk zijn vrijwilligers bezig met het inrichten. De commissaris van de Koning opent hier vanavond het festival. Voor de vrijwilligers is het niet meer dan logisch om de handen uit de mouwen te steken voor Bach. Ik wil heel graag dat dat voor Dordrecht gehandhaafd blijft. Maar dan moet je er misschien ook wat voor gaan doen. En dat is de reden geweest, zeg maar, dat ik me dit keer weer beschikbaar gesteld heb als vrijwilliger. Ik wil dus heel graag dat het voor de stad Dordrecht behouden blijft. En dan moet je er iets voor doen. Hoewel het zich vandaag nog vooral afspeelt in kerken, hoeft dat met Bach zeker niet altijd zo te zijn. Nee, niet bij uitstek, maar de orgelmuziek eigenlijk wel, moet ik zeggen. Maar de orkestmuziek en de suites en de Brandenburgerconcerten, die voerden Bach nooit uit in de kerk. Die werden in de kroeg uitgevoerd. Nou, dat zou hier ook kunnen.